Op een soort plakken in Dantemerdeel en Noord-Eerst-Friesland wordt het werken aan nieuwe stritverlichting. De armaturen die er nou hangen zijn al minimaal 20 jaar oud en nedig aan vervanging daar. De 6000 die er voor in plak komen binnen mei toch inwoners uitzocht en verbruiken meer dan de helft minder energie en kunnen dimd worden. Ze gaan ten eerste veel langer mee, veel langere levensduur. Betekent ook dat je minder onderhoud hebt. En ze gaan ongeveer een 20 tot 25 jaar gaan ze mee. Duizenden lampen vervangen in 2 jaar tijd is een heel project. Het wordt uitgevoerd door Swarco, een specialiseerde bedrijf uit Grains, in gearwerking met sociale werkvoorziening Docwork. De afvalstromen van deze armaturen die gaan naar Docwork toe. Daar worden ze compleet gerecycled, worden de snoeren eraf gehaald, de lampen worden eruit gehaald en de armaturen worden apart verzameld. Ja, dat was eigenlijk de afvalstroom eigenlijk, om het zo maar te zeggen. De planning is dat we eind volgend jaar rond de 4500 armaturen hebben vervangen. Daar horen ook bij ongeveer een 500 masten. Daar zijn we dus ook druk mee bezig en we zijn ongeveer op een 2500 tot 3000 armaturen die al vervangen zijn. Lopen jullie een beetje op schema? Ja, we kunnen zeggen dat we aardig op schema liggen. We hebben natuurlijk nog even, maar we proberen het proces ook te versnellen. Nou ja, hoe eerder hoe beter, zeg maar.